De Kamer van Inbeschuldigingsstelling in Antwerpen is duidelijk vanmorgen. Er is geen sprake van een criminele burger-infiltrant in het onderzoek tegen de Belgisch-Italiaanse familie Aquino uit Maasmechelen. Het proces tegen de vermeende drugsbende kan dus gewoon worden voortgezet. De rechtszekerheid heeft eigenlijk wel gewonnen omdat er een tweede bomcontrole geweest is. Dus dat zijn nog eens andere onafhankelijke rechters die zich daarover gebogen hebben. En die zijn tot de conclusie gekomen dat er geen onregelmatigheden zijn. Dus dit dient wel zeker de rechtszekerheid. Volgens de advocaten van de vermeende drugsbende hadden de onderzoekers een illegale burgerinfiltrant gebruikt. De rechter in Hasselt had daarop het hele dossier naar het KI in Antwerpen gestuurd, die de advocaten van de verdediging niet volgt. Ze kunnen wel nog in cassatieberoep gaan. Wij gaan rustig dit arrest bekijken, maar in ieder geval wat mijn cliënten betreft hebben wij gevraagd dat de Kamer van Inbeschuldigingsstelling zich niet bevoegd zou oordelen om uitspraak te doen over de regelmatigheid van de strafprocedure. En ze heeft dat ook niet gedaan, dus alle kaarten liggen terug op tafel voor de correctionele rechtbank in Hasselt. De Aquino's worden ervan verdacht een groot aantal cocaïnetransporten te hebben georganiseerd tussen Zuid-Amerika en Europa. In totaal zou het gaan om zo'n 2700 kilogram voor een bedrag van 82 miljoen euro. Het proces wordt op 6 maart voortgezet voor de correctionele rechtbank in Hasselt.